In deze film gaan we wat oranje en blauwachtig turquoise toevoegen. Ja, is dat heel bijzonder? Nou ja, goed, eigenlijk misschien wel een klein beetje. En voordat we aan een foto beginnen, neem ik je eerst even mee naar een website van Adobe. En dat is deze website. De link vind je trouwens hieronder in het filmpje. Dus uh, typ je niet helemaal blind over wat er gewoon boven in de balk staat. Dit is het kleurenwiel van Adobe. En als je van analoog gewoon naar complementair gaat dan krijg je twee balkjes tegenover elkaar en in dit geval is er groen geselecteerd en rood en adobe komt dan met drie rood tinten en twee groentinten en je kunt dit ding verdraaien nou, je kunt ook zeggen van ik wil drie groentinten en ik wil er bijvoorbeeld uh, een paar verschoven hebben en zo kun je dus kleurenschema's bekijken handig voor websites en andere dingen maar dit is een schema wat je heel vaak terugziet. En dan eigenlijk met name in films. Transformers 2 is een film die daar uh, erg in excelleert. Maar bijvoorbeeld ook de serie House of Cards op Netflix. Je ziet dan vaak dat de schaduwgebieden blauw zijn. En dat de hooglichten vaak gewoon enigszins gelig oranje zijn. En dat kun je natuurlijk ook gewoon in je foto's terughalen. Dus ik ga even terug naar Photoshop. En ik ga aan de slag met deze foto. En hoe doe je dat? Nou, heel simpel, je maakt gewoon. Een duplicaat van je laag met Ctrl J en je gaat hier het Camera RAW filter op toepassen. En dat vind je gewoon hierboven bij Filter en dan Camera RAW filter of de sneltoets Ctrl Shift A. En het tabblad waar je dan moet zijn, dat is hierboven kalibratie. En eigenlijk het enige wat je moet doen is gewoon het primaire blauw verschuiven naar links. En je ziet dat er dan al gewoon meer geel in komt en de kleurtoon rood die verschuif je naar rechts. En je kunt dat gewoon helemaal tot in de uiterste toepassen. En je drukt gewoon op oké. OK. En je ziet het effect wordt meteen op je foto toegepast. Als ik de laag even uitzet, dan zie je voornamelijk dat de gebouwen veel geler zijn. Maar ook bijvoorbeeld de lucht of hier aan de uh, rechterkant. Zie je dat het blauw gewoon mooier past bij het schema wat we daar straks hadden gedaan. Heb je nou al een foto waarbij dat gewoon al erg veel is? Ik bedoel. Links is het één grote oranje berg en rechts is het, eh, omdat de zon daar nog niet helemaal goed op schijnt, is het nog gewoon blauw. Je kunt het effect ook gewoon nu gebruiken en het daarmee versterken. Dus ik ga naar het camera raw filter en ik trek de primaire kleur dan rood naar rechts en de andere van blauw naar links. En ik druk op oké. OK. Nu ziet dit er natuurlijk gewoon iets te uit. Het is te oranje. Je kunt om te beginnen de dekking van de laag natuurlijk naar beneden zetten. En je zou ook... Als je op de laag dubbel klikt met overvloeien als, het kunnen beperken door het eigenlijk gewoon in het absolute lichte gedeelte, de zon, niet toe te passen. En je ziet mijn effect wordt gewoon veel sterker. Ook op modellenfoto's werkt het gewoon hetzelfde. Met ctrl-shift-a ga ik naar het camera raw filter. En het effect, ik vind het wat te veel, dus ik schroef het wat terug. En in een handomdraai heb ik veel meer blauw in de donkere partijen en veel meer oranje in de lichte partijen. Dit is bijvoorbeeld uit en dit is bijvoorbeeld aan. Eventueel kun je nog met een masker selectief de lippen terugkleuren naar de originele kleur. Omdat ja, lippen worden natuurlijk in dit geval wat meer oranje roos en dat is niet helemaal fraai. Dus dat zou je met een masker nog wat beter kunnen beschermen. En ik maak gewoon even heel snel een maskertje. Heb je nou geen idee wat ik aan het doen ben? Geen probleem. Je kunt hierboven klikken om het filmpje van Maskers te bekijken. Zet ik het masker bijvoorbeeld uit? Dit is gewoon met het filter toegepast over de lippen. En dit is de oorspronkelijke kleur van de lippen. En daardoor komen ze nog net iets mooier over. Maar ook op een modellenfoto is het dus eigenlijk gewoon in een handomdraai te doen. Gaat het voor alle foto's? Nee, het gaat niet voor alle foto's. Ik heb tot slot deze foto. En als ik het effect hierop toepas, dan zul je zien wat er gebeurt. Mijn kleuren gaan eigenlijk gewoon een beetje over, uh, yeah, over de zijk, om het maar zo te zeggen. Mijn graffiti in de achtergrond uh, wordt oranje in plaats van rood. En dat komt natuurlijk omdat ik het verschoven heb. Ook de fietsbanden, daar blijft eigenlijk niks van over. En ook het uh, lime groene randje eromheen. Dat wordt gewoon oranje. Nou, dat zou je eventueel nog wel uit kunnen maskeren. Maar wil je hier de kleuren meer van laten springen? Dan zou ik een ander effect toepassen in plaats van dit. Maar in ieder geval, het werkt gewoon hartstikke snel. Hartstikke simpel. En het geeft een hele andere dimensie aan je foto's. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei-doei.